vind de ukulele heel leuk, omdat het eigenlijk heel erg beschouwd wordt als dit schattige instrumentje. Dat je eigenlijk gewoon heel iets strummen en als je meestal cute werden. En het is meestal ik het idee wat mensen van mij houden op het begin. Maar toch zit er iets diepers achter en dat ken ik nog niet ukulele. Ik lees jij op als je mij opeens de vraag stelt. Het is al begonnen toen ik Marty me liet. In 2024. Toen ergens in mei kwam dus bij me op Facebook berichtje van hey, was dit ik omhoor dansen? Ja, prima. Ja. De manier waarop ik scroll is altijd gewoon de eerste tekst. Ik ben meer een lyricist en bij mij scroll ik gewoon het fijnst. Dus de eerste tekst, wat wil ik vertellen, dat duidelijk op papier krijgen. Ik sinds het album een heel verhaal is. Dus omdat het album dan een heel verhaal is, wil ik dat die verhaallijn duidelijk is. Toen we het idee dat het eerst een EP zou worden. Een heel mooi liefdesverhaaltje. Toen ik mijn allerlaatste dacht ik van nou, dan moet ik dat kant er ik er maar één bij zetten. Dus uiteindelijk is het een heel album van eigenlijk het traject van een relatie, hoe het zit vol met pieken en dalen.